Baarnen-Schoonoordkanaal. Ik fiets nu over een hobbelweg langs het kanaal. Baarnen-Schoonoord of Schoonoord-Baarnen. Richting Borger, knooppunt 17. Het is wel lekker rustig. Knooppunt 17. Highway. Dan ga ik langs de kop van de Hondsrug. Die ligt parallel aan deze hoofdweg. Parallel aan de Hunebed Highway, een modderweg. Modderpad. Ik hoop dat ik hier wel doorkom. Heel veel modder. Nu fiets ik weer Borger uit. Nu op weg naar de Hunnebed. Zijn de Hunnebedden van de Bromwegweg, de buurt van Drouwen. Verschillende velden met de Hunnebedden. Terug richting Drouwen. Nu fiets ik door Drouwen. En dan ga ik richting Grollo. Linksaf. Hier liggen twee Hunebedden naast elkaar. Waarschijnlijk is hier een Pingo-ruïne. Dit meertje, dit vennetje links. Restant uit de ijstijd. Hele mooie fietspaden hier. Boswachterij Grollo, Borger.
caravannetjes hier. Dit is een mooi fietspad. We zitten vlakbij Radio Sterrenwacht. Westerbork. Hier veel stormschade. Allemaal takken op de weg. Omgewaaide bomen. Allemaal van de stormen die de afgelopen maand hebben gewoed. Hier ook weer veel takken op de weg. Waarschijnlijk ook een restant van een bingo-ruïne. Er is nog veel regen blijven staan hier.